Deze opname is voor de 24e zondag door het jaar. De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u, Christus. In die tijd trok Jezus met zijn leerlingen naar de dorpen rond Caesarea van Filippus. Onderweg stelde hij aan zijn leerlingen de vraag: wie zeggen de mensen dat ik ben? Zij antwoordden hem: Johannes de Doper. Anderen zeggen Elia. En weer anderen zeggen dat ge een van de profeten zijt. Daarop stelde hij hun de vraag: maar gij, wie zegt gij dat ik ben? Petrus antwoordde: gij zijt Christus. Maar hij verbood hun nadrukkelijk iemand hierover te spreken. Daarop begon hij hun te leren dat de mensenzoon veel zou moeten lijden en door de oudsten, de hoge priesters en de schriftgeleerden verworpen moest worden, maar dat hij, na ter dood te zijn gebracht, 3 dagen later zou verrijzen. Hij sprak deze woorden zonder terughoudendheid. Toen nam Petrus Jezus terzijde en begon hem ernstig daarover te onderhouden. Maar zich omkerend keek hij naar zijn leerlingen en voegde Petrus op strenge toon toe: ga weg, Satan, terug, want gij laat u leiden door menselijke overwegingen en niet door wat God wil. Nadat hij behalve zijn leerlingen ook het volk bij zich had laten komen, sprak hij tot hen: wie mijn volgeling wil zijn, moet mij volgen door zichzelf te verloochenen en zijn kruis op te nemen. Want wie zijn leven wil redden, zal het verliezen. Maar wie zijn leven verliest, omwille van mij en het evangelie, zal het redden. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Ook weer zo'n prachtige tekst die eigenlijk weer de voltooiing vindt, eigenlijk in die eerste en in die tweede lezing die we deze zondag ook horen. Dus die kerk, dat zit wonderlijk in elkaar, hoe die onze ziel eigenlijk bewerkt om tot een steeds fijner instrument te worden in Gods hand. En dat is wat wij zoeken. Wij brengen mensen naar Jezus toe om hen te vertellen: geloven, dat is een relatie aanknopen met Jezus, met Maria. God de Heer heeft tot mij gesproken, profeet Jesaja, en ik heb mij niet verzet. Ik ben niet teruggedeinsd. Mijn rug bood ik aan wie mij sloegen, mijn wangen aan wie wij de baard uitdrukten, en mijn gezicht heb ik niet afgewend van wie mij smaadde en mij bespuwde. Dat gaat over Jezus, dat is 600 jaar voor zijn tijd. God de Heer zal mij helpen, daarom zal ik niet beschaamd staan. Hij die mij vrij zal spreken is nabij. Wie is mijn tegenstander? Laten we samen voor de rechter treden. Wie is mijn tegenpartij? Laat hij tegenover mij komen staan. God de Heer zal mij helpen. Wie zal mij schuldig verklaren? Het is prachtig wat je hier ziet gebeuren in die profeet Jesaja. Over de dood heen wordt er recht gesproken. En daarom is er eigenlijk weinig waar we ons over zorgen hoeven te maken in dit leven. Want dat gaat gewoon door, ook na de dood, over de dood heen. Jacobus, die maakt het voor ons weer praktisch. Broeders en zusters, wat baat het? Een mens te beweren dat hij geloof heeft als hij geen daden kan laten zien. Kan zo'n geloof hem soms redden? Stel dat een broeder of zuster geen kleren heeft en niets om te eten. En iemand van u zou zeggen: geluk ermee. Houd u warm en eet maar goed. En hij zou niets doen om in hun stoffelijke nood te voorzien. Wat heeft dat voor zin?
Zo is ook het geloof op zichzelf genomen, zonder zich in daden te uiten, dood. Misschien kan iemand zeggen, gij hebt de daad en ik heb het geloof. Dan antwoord ik, bewijs me eerst dat ge geloof hebt, als ge geen daden kunt tonen. Dan zal ik u uit mijn daden mijn geloof bewijzen. En dat, goede vrienden, is zo'n praktische tekst, met al die vluchtelingen en ontheemden die naar West-Europa komen. Hoe kijken we daar tegenaan? Als een bedreiging of als een godsgeschenk? En waar moeten we bang voor zijn? En dat is een uitdaging waar we in zitten. En daarom heeft Catherine de Bar, die heet ook Mechtildes van het Heilig Sacrament, dat was een Franse kloosterlinge, een Benedictines, gestorven in 1698. Zij schrijft als volgt: ik verzeker u dat het onmogelijk is om zonder kruis te leven. Daarom zegt onze Heer ons dat wij niet zijn leerlingen kunnen zijn als wij niet aan onszelf verzaken. En bovendien dat wij ons kruis moeten dragen en hem volgen. Ons kruis, dat zijn wij zelf. Wij zijn een vreselijk zware last, die wij echter met geduld moeten dragen. En dan Henry Nouwen, die maakt daar ook nog iets moois bij. Dit is wat Jezus bedoelt als hij zegt dat je je kruis op moet nemen. Hij spoort je aan om je eigen lijden onder ogen te zien en te aanvaarden en het vertrouwen te hebben dat daarin jouw weg naar verlossing ligt. Je kruis opnemen betekent allereerst je verzoenen met je gewondheid en van daaruit je eigen waarheid ontdekken. In de wereld is veel pijn en lijden, maar het moeilijkste verdragen is die van jezelf. Als je je eigen kruis opneemt, zul je ook duidelijk zien dat andere mensen ook een kruis hebben te dragen. En zul je hen kunnen helpen op hun eigen weg naar vreugde, vrede en vrijheid. Ik bid voor u, goede vrienden, voor bescherming, voor kracht, geduld en wijsheid, voor een goede gezondheid. En als God beleeft, tot de volgende keer.